Schaamt u zich niet voor het supporten van genocide? Oh, alsjeblieft. U moet zich schamen voor het supporten van genocide. Dit gebeurde er afgelopen weekend tijdens een concert van Lenny Koer in Waalwijk. Vier pro-Palestijnse activisten wapperden met de Palestijnse vlag, deelden pamfletten uit en één van hen klom zelfs op het podium. En uw kinderen zijn medeplichtig. Ze zitten in het Israel Defense Force en zijn medeplichtig aan genocide. U moet zich schamen, jullie zitten allemaal aan de verkeerde kant van geschiedenis. Jij ook. U moet zich schamen. De man van Lenny, Rob Frank, was er ook bij en kwam meteen in actie. En die Lenny is een terrorist. Zij is een zionist. Het is mijn vrouw en jij gaat de godverdomme nu uit. Jij blijft van mij af. Gaat de godverdomme nu uit. Jij blijft van mij af. Lenny Koer is geen terrorist, idioot. Als je Lenny ooit nog terrorist wil noemen, dan ga je over die balustrade. Zangeres heeft aangifte gedaan bij de politie.